Een overzichtje van de uurtjes systeemontwikkeling deze week en de volgende week. Deze week gaat het om wat is systeemontwikkeling? Ja, dus en dan, daar gaat het deze week over. En dan kijken we ten eerste wat is nu eigenlijk een informatiesysteem? Ja, want software systemen zijn voorbeelden van informatiesystemen. We kijken hoe je informatiesystemen kunt ontwikkelen. In welke stap je dat kan onderverdelen, bijvoorbeeld. En vervolgens ook naar verschillende disciplines die erin iedere keer weer terugkomen. Requirements analyse, analyse, ontwerp, implementatie, dat is zelfs realisatie, testen en invoeren. De artifacts, de producten die eruit komen, dat zijn UML-modellen, dat is natuurlijk ook code, bijvoorbeeld in een van de programmeertaal. En we kijken ook naar de consistentie en de traceability van die elementen in die modellen die je maakt, zodat je een goed ontwerp maakt. Dat doen we dus deze week, daar gaan we naar kijken straks, daar beginnen we zo mee. Volgende week kijken we hoe je dat nou concreet kan uitvoeren, een systeemontwikkeling. We kijken ten eerste naar verschillende soorten strategieën die er zijn. En als je eenmaal een strategie gekozen hebt, dan moet je daarna een methode kiezen om die strategie mee uit te voeren. En dan kijken we ook, lopen we even snel langs een paar bekende methoden. Ook, wat staat hier niet bij genoemd, maar is ook belangrijk, dat je een manier hebt om een keuze te kunnen maken uit de strategieën die er zijn. Dat gaan we ook bekijken. Dit is de eerste stap dus. Waar we gaan kijken, wat is een informatiesysteem? En je zal zien, dat is een hele algemene definitie die in de wetenschappelijke wereld wordt gebruikt. Maar ja, informatiesystemen zijn de belangrijkste elementen voor een informaticus. Vandaar dat ik het toch maar even noem. En dat gaat dan om het volgende schemaatje. Hier staat informatiesysteem, reëel systeem. Dit is de definitie van wat een informatiesysteem is. Een informatiesysteem, wat hier staat, is het geheel van gegevensverzamelingen, apparatuur met bijbehorende programmatuur. Dus programmatuur behoort bij apparatuur. En van personen met procedures. Dus personen werken volgens procedures. Ten behoeve van het kennen of besturen van reële systemen. Nou, als we even alleen naar besturen kijken. Dit is het reële systeem. Dat moet worden bestuurd door het informatiesysteem. Ik denk dat hier bijvoorbeeld staat een fysieke robot met sensoren erin, camera's erin, motoren erin om die armen en die benen te kunnen bewegen. Dit is het reële bestaande ding in de fysieke wereld. Die moet worden bestuurd door een informatiesysteem. In het informatiesysteem, daar kunnen dus in zitten al de soort elementen die hier zijn worden opgenoemd. Wordt gevraagd om een software systeem ofwel informatiesysteem te maken voor een robot, dan zal het informatiesysteem voornamelijk bestaan uit computers of PLC's en dat soort dingen, met programmatuur erin om dat te besturen. En die mensen en die procedures zullen hier dan niet in voorkomen. Oké, dus de programmatuur die gebruikt wordt om dit soort systemen te besturen. Dus zeg maar de meer hardware-achtige systemen, daar zitten vaak geen mensen in en geen procedures in. En dat zal ook bij jullie het geval zijn. Maar dit is een algemene definitie, dat ook geldt voor niet-technische informatiesystemen. Je ziet hier die pijltjes, wat betekenen die pijltjes? Dit pijltje betekent dat het informatiesysteem, die haalt informatie uit het reële systeem. En die haalt ook informatie uit de relevante omgeving van het systeem, want dat is dit. Die doet daar iets mee. Die gaat hier aan rekenen in het informatiesysteem. En die komt tot besturing hier van de robot bijvoorbeeld. Die bestuurt hier de robot mee. Dus hier komen signalen uit die de sensoren opvragen, die de motoren aansturen enzovoorts. En daarmee kan het reële systeem worden bestuurd. Die robot heet ook invoer, energie bijvoorbeeld. Ja. En er komt ook invoer uit, er komt ook dus dat ding dat beweegt. Goed, dit is een algemene definitie van het informatiesysteem. En nogmaals, waarom geef ik die? Omdat ik vind dat of je nou de opleiding software engineering volgt, of dat je de opleiding
Network System Engineering volgt of informatica in het algemeen, waar dan ook, of nou technische informatica is of niet. Je bent als informaticus de hele dag bezig met informatiesystemen. Alles is dan een informatiesysteem. En dan heb je daar op zijn minst een goede definitie voor. Het is nog nuttig een onderscheid te maken in twee soorten informatiesystemen. De eerste met de naam bestuurlijk informatiesysteem. En daar wordt onder verstaan een informatiesysteem. Waarbij de uitvoer van de computer bestemd is voor de mens. Om die mens zeg maar aan te sturen en bepaalde beslissingen te laten nemen. Op basis van gegevens, berekeningen enzovoorts. Ja, dus een bestuurlijk informatiesysteem bestuurt mensen. En denk daarbij bijvoorbeeld aan systemen die gebruikt worden in de bankwereld of de verzekeringsmaatschappijen. Zeg maar meer managementachtige systemen. Daarnaast kun je een ander soort informatiesysteem onderkennen. Dat zijn technische informatiesystemen. Dat zijn informatiesystemen waarbij de uitvoer van de computer zonder menselijke tussenkomst direct wordt gebruikt voor de besturing van machines en apparaten. Ja? Dus een technisch informatiesysteem bestuurt juist machines en apparaten. En dat zijn nou net de systemen, die technische informatiesystemen, waar jullie voornamelijk mee te maken hebben. En denk weer aan die robot. Die software om die robot te besturen. Die software die bestuurt die robot. En dat is een machine, kun je zeggen, of een apparaat. En daar komt geen mens bij te kijken. En vandaar dat je kan zeggen van nou, dat is een technisch informatiesysteem. Omdat er machines en apparaten worden aangestuurd. Dus dit is een nuttig onderscheid wat je kan maken van informatiesystemen. En zeg maar de hele technische informatica of network and system engineering, die is meer gericht op dit soort systemen. Hoewel ik vind dat je ook in je achterhoofd moet houden dat je ooit in de toekomst misschien ooit wel eens hier ook mee te maken zou kunnen krijgen met dit soort systemen. Dat is niet onmogelijk. Ik keer nog even terug naar het schemaatje, de definitie van wat een informatiesysteem is. Dit is het reële systeem. Dit moet worden bestuurd met een software systeem, een informatiesysteem. En dat is dan dit wat hier staat. Ja. In dit informatiesysteem, daar wordt informatie gehaald uit het reële systeem. Dus die robot die levert informatie aan, op basis waarvan dit software systeem beslissingen kan nemen om het vervolgens te besturen, wat hij moet doen. Bijvoorbeeld, de camera die stelt vast dat hij een muur nadert, die robot. En het informatiesysteem moet dan besluiten op een gegeven moment dat hij moet omdraaien, 90 graden, en de andere kant moet oplopen. En dan krijg je dus hier besturing van een motor om hem 90 graden te laten draaien. Zo'n programmaatje wat hier zit, ja, die moet natuurlijk wel weten dan hoe die robot in elkaar zit. Je moet weten hier dat er überhaupt een motortje is om hem 90 graden te draaien, bepaalde kant op. En dus hier moet je weten hoe die robot precies in elkaar zit. Met andere woorden, het informatiesysteem moet een model bevatten van het systeem wat er bestuurd wordt. Anders kun je nooit een goede besturing maken. Want hoe kun je hier dingen besturen die hierin zitten, als je niet weet hier in je informatiesysteem hoe het reële systeem, hoe die robot eruit ziet? Dat is onmogelijk. En daarom is het woord problem domain bedacht. Problem domain is het stukje van de werkelijkheid wat bedoeld is, wat bestuurd wordt door het informatiesysteem. Ja, dus die robot, zou je kunnen zeggen, dat is het problem domein. De relevante omgeving, kijk, er gaan pijltjes van buiten komen naar binnen. Externe informatie komt erin en gaat er ook mogelijk uit. In het algemeen kan dat. En kan je ook nog de relevante omgeving ook toevoegen aan het problem domein. Dus het problem domein is alles, zeg maar, behalve het informatiesysteem zelf. Want dat bestuurt het informatiesysteem. Nou, het problem domein is dus belangrijk. Daar moet je een model van hebben, van dit problem domein, om het te kunnen besturen. Dus als je software gaat maken voor een robot, voor dit informatiesysteem, als je dat van plan bent dat te gaan maken, dan moet je natuurlijk eerst wel een goed model hebben van die robot, hoe die robot eruit ziet.
Anders kun je nooit een programmatuur maken om hem te besturen. En dat is ook een belangrijke waarneming die gedaan is door De Leeuw in 1974 al. Dat heet het besturingsparadigma van De Leeuw. Die heeft ook wiskundig heeft dat onderzocht en beredeneerd. En die komt tot de vaststelling dat een informatiesysteem een model moet bevatten van het probleemdomein, het Nederlands probleemruimte. Ja, je kunt je ook voorstellen dat hoe beter dit model is, wat je hier hebt, van het besturingssysteem, hoe beter de besturing ook kan zijn. Nou, als je maar een krakkemikkerig modelletje hebt hier van het probleemdomein, ja, hoe goed kun je dat dan besturen hier? Ja, dus dat paradigma van de Leeuw zegt nu dat om die besturing goed uit te voeren hier door het informatiesysteem, dat het dan daarvoor noodzakelijk is, dat hier een goed model in zit van het probleemdomein. En dat is zeg maar, op een wetenschappelijke vaststelling is dat gebaseerd, dat idee. En dat brengt mij tot een belangrijk punt voor de systeemontwikkeling. Dus dit hebben we gezien, hoe beter dit model, hoe beter de besturing. En dat leidt dus tot mijn simpele vaststelling. Belangrijk dus, een goed model moeten we hebben van het probleemdomein. Dus ergens in de systeemontwikkeling moet het zo zijn dat er een goede stap wordt genomen waarin dit model wordt gemaakt. En dit model moet je eerst hebben. Je moet eerst dit model hebben van die robot, voordat je kan gaan denken aan je software. Nou, denk nu alvast aan het volgende woordje. Het model maken van het probleemdomein, het model daarvoor maken, dat gebeurt in de analysefase. Niet te verwarren met requirements analyse, nee. Met de fase analyse. In de fase analyse wordt een model gemaakt van die robot van het probleemdomein. En dat gaat dus vooraf, dat bepalen van het probleemdomein, de model daarvoor, dat gaat vooraf aan het maken van de software. Dat gaat dus vooraf aan het ontwerpen van de software die je hier hebt. Dus je hebt eerst je analyse om dit model te bepalen. En daarna je ontwerp voor je software pas hier. En dat volgt allemaal dus uit dat besturingsparadigma van de Leeuw. We gaan dan straks zien dat inderdaad analyse net vooraf ontwerp gaat. En je stelt ook alvast, dit is het volgende vast, analyse gaat dus niet over de software, analyse gaat over de werkelijkheid. Analyse heeft nog niks met software te maken, analyse is puur een model maken van de werkelijkheid in het voorbeeld van een robot. Pas in het ontwerp wat erna komt, ga je naar software, ga je denken, hoe ga ik de software ontwerpen? Dat komt daarna pas. Is analyse, geen software, daarna ontwerp, wel software. Nu gaan we kijken hoe in het algemeen informatiesystemen of software systemen ontwikkeld kunnen worden. En daartoe lopen we de verschillende disciplines lopen we na en kijken wat erin gebeurt. Maar eerst nog even de volgorde aangeven van de disciplines en wat het doel daarvan is van die disciplines. Bij het ontwikkelen van een stuk software, van een informatiesysteem, worden bijna altijd de volgende stappen doorlopen. In deze volgorde. En we gaan kijken wat die stappen betekenen. Ten eerste, business modeling. In business modeling, daar gaat het erom, waarom moet het systeem worden gemaakt? Wat is het doel van het systeem? Bijvoorbeeld, is het doel van het systeem een demonstratieprogramma maken voor de hogeschool? Nou ja, dan maakt het niet zoveel uit wat er fouten in zitten en of het er goed uitziet. Of is het doel misschien het beveiligen van Nederland tegen overstromingen? Dat is toch een heel ander soort doel en dat heeft grote gevolgen mogelijk voor het ontwerp van de software. Dus je moet weten waarom je het systeem maakt. Dat moet van tevoren duidelijk zijn. Het woord business modeling wordt ervoor gebruikt en daar zit het woordje business in. Ja, en dat betreft toch organisaties meer. Vooral bij het ontwikkelen van software voor organisaties, zeg maar. Meer besturing informatiesystemen, daarin wordt de stap wordt meer nadrukkelijk gemaakt. Bij technische informatiesystemen zul je dezelfde tegenkomen als een aparte stap.
Ik zelf vind ook dat je daar eerst over na moet denken wat het doel is van het systeem. Ja, kijk, bij een robot is dat toen nog duidelijk. Als er je gevraagd wordt, bedenk de software voor de besturing van een robot. Ja, wat is dan het doel van de software? Ja, dat is om die robot te besturen natuurlijk, om die te laten werken. Dat is nog duidelijk. Dus daarom is het dan misschien nog wel minder zinvol. De volgende stap die altijd gemaakt moet worden, dat is de requirements analyse of het achterhalen van systeemeisen. Daarin wordt gevraagd, wat moet het systeem kunnen? En dan in termen van functies, hier worden de functionele eisen worden bepaald. Dat betekent, wat moet het systeem kunnen doen? Dus moet hij gegevens kunnen invoeren, kunnen veranderen, moet hij die robot kunnen laten lopen, kunnen laten draaien. Dat zijn functies die het systeem heeft. Vandaar functionele systeemeisen. Daarnaast moeten ook niet-functionele systeemeisen worden bepaald. Dat zijn meer eisen die gaan over de kwaliteit en beperking van dat software systeem. Die komen we straks nog wel even op terug. Maar kortom, hier moet je bepalen wat moet het systeem kunnen. Nou, nu krijgen we na deze stap de analysefase. Analyse, dat heb ik al genoemd, vorige slide. Daar gaat het om, wat moet het systeem besturen? Dus, wat is het probleemdomein? Hoe ziet dat eruit? Maak er een model voor. Dus in de analysefase moet een model gemaakt worden van het probleemdomein. Zoals net voorspeld is in de vorige slides. Dat moet hier gebeuren. Nou, deze eerste drie stappen, die moet je goed bedenken. Dat staat hier aan de zijkant, gekanteld. Dat betreft voornamelijk de gebruikers en de klanten. Die hebben hier de grootste invloed. Hè? Want de klanten en de gebruikers bepalen natuurlijk wat het systeem moet kunnen, wat het doel is en ook eigenlijk hoe de werkelijkheid eruit ziet. Dus de eerste drie stappen worden voornamelijk door deze mensen gemaakt. En dat betreft dus het probleemdomein voornamelijk. Deze betreffen het probleemdomein voornamelijk. Dat levert wel een onderscheid op met de volgende stapjes die er staan, hieronder. Namelijk de ontwerpfase. Want in de ontwerpfase, daar wordt bepaald, eigenlijk voor het eerst wordt gekeken naar software, hoe moet het systeem worden gemaakt? Hoe gaan we het maken? Hoe ziet de software er eigenlijk uit? Dat gaan we hier bepalen in een ontwerp. Dus hier wordt het, dat noemen we ook wel, oplossingsdomein wordt hier gemodelleerd. Van het software systeem. Dus inclusief nu de software van het software systeem zelf. Hier wordt pas nagedacht over de software voor het eerst. Hiervoor niet. Hiervoor wordt niet over de software nagedacht. Alleen maar over de werkelijkheid, probleemdomein. Hier begint pas het denken aan de software zelf. Hoe gaan we dat maken? Goed, heb je een ontwerp gemaakt, bijvoorbeeld in UML-klassendiagram, bijvoorbeeld. Dan moet je daar een keertje ooit code van gaan maken. En dat gebeurt in de implementatiefase. Ook wel vaak realisatie genoemd. Ik noem het zelf ook soms realisatie en soms implementatie. Gebruik door elkaar die woorden. Ja, dan gaan we kijken waarmee gaan we het systeem maken. Met welke programmeertaal bijvoorbeeld. Want het ontwerp, het doel daarvan is toch dat het voor het groot gedeelte onafhankelijk is van een gekozen programmeertaal. Dat wordt hier wel belangrijk, welke programmeertaal je gaat gebruiken. Of programmeertalen die je gaat gebruiken. En hier wordt het software systeem wordt hier echt gecreëerd. Het wordt gecodeerd hier. De klassendiagrammen worden omgezet hier in code. En wordt ook gecompileerd hier. Dat het werkt. Nou, dan heb je een werkend systeem gekregen hier. En je begrijpt wel, dat moeten we eerst uitgebreid gaan testen. En dus hier gaan we kijken waarmee we het systeem gaan testen. Dan worden de eisen en de wensen worden ook gecontroleerd. Het wordt niet alleen gecontroleerd of het goed werkt, maar op allerlei manieren wordt getest. Nou, is dat klaar? Dan is het systeem klaar voor het invoeren. Het operationeel maken van het software systeem, zou je dat kunnen noemen. Deze stappen die eronder staan, die betreffen voornamelijk de ontwikkelaar, die is daar voornamelijk mee bezig. De grootste invloed heeft hier de ontwikkelaar. En dat betreft dus het oplossingsdomein, waar dus ook de software zelf in zit. Nou, dit overzichtje is misschien handig om te onthouden,
om te bepalen waar je nu eigenlijk mee bezig bent. Waarom, wat, hoe, waarmee. Deze slide wil ik een tooltje je meegeven wat je kan gebruiken bij het ontwikkelen van een systeempje. Of het nou volgens een lineaire ontwikkeling gaat of volgens een incrementele ontwikkeling gaat, je kan dat tooltje steeds gebruiken om te bepalen waar in de ontwikkeling je bent en wat nu eigenlijk belangrijk is om op te letten. En dat je weet waar je op moet concentreren en waar je de meeste tijd aan moet besteden, als je het tenminste goed wil doen. En dat plaatje dat ziet er zo uit. En deze stappen, die kunnen we daar straks overheen gaan leggen, deze stappen. Het plaatje ziet er zo uit. Dit plaatje. Rechthoekje. Met twee assen. Deze as van links naar rechts, die staat de start van het project. Hier begint de start van een incrementje. En een incrementje dat eindigt hier, in een incrementele ontwikkeling. En wat incrementeel betekent, dat die later beter. Of bij een watervalmethode, een lineair, is dit het begin van het hele project en hier het einde van het project. Dat kan ook. Hier staat de inzet die je daarvoor nodig hebt. Zeg maar hoeveel tijd je eraan besteedt, bijvoorbeeld. En hoeveel manuren, of hoeveel moeite je moet doen. Ik heb hier onderdelen gemaakt in vier compartimentjes. Je ziet hier, deze rode lijn, dat is een soort tijdslijn. Hè. Ik ga bijvoorbeeld kijken op dit tijdstip ga ik kijken wat er aan de hand is. Als hier de start is geweest van een incrementje of van het hele project, als het lineair is, en je bent hier aangekomen, dan is de bedoeling dat je zoveel tijd besteedt aan de waarmee-vraag, hier zoveel tijd besteedt aan de hoe-vraag, en hier zoveel tijd besteedt aan de wat-vraag, en hier zoveel tijd besteedt aan de waarom-vraag. Je ziet als die rode lijn hier zou staan, in het begin dus, aan het begin als het project net gestart is, of als het increment net gestart is, dat je vooral moet nadenken over de waarom-vraag. Waarom moet het systeem eigenlijk worden gemaakt? Of waarom moet het increment eigenlijk worden gemaakt? Dat is namelijk het belangrijkste. Dat is hetgene wat je het eerste moet weten, zoveel mogelijk. Het kan zijn dat je alvast een klein beetje nadenkt over wat en hoe en waarmee, maar dat is maar heel beperkt. Oké? Waarom? Kijk, waarom staat hier waarom? Dat is natuurlijk. Ja, je moet eerst weten wat het doel is van het systeem. Als het doel van het systeem is dat het een soort demonstratiesysteempje is, waarvoor het niet zo belangrijk is dat het robuust is en dat het veilig werkt, dan hoef je dat niet zo heel strikt te ontwikkelen. Dan kan je makkelijk keuzes maken. Als het echter is voor een pacemaker software, voor een raket die de lucht instuurt. Ja, dan spelen het hele belangrijke dingen mee die je in de rest van de ontwikkeling moet gebruiken. He, bijvoorbeeld dat je software algoritmes heel precies moet bewijzen dat ze goed werken enzovoorts. Dat moet je hier van tevoren weten of dat nodig is of niet. Je moet weten waarom het systeem gemaakt moet worden, het doel ervan. Maar ja, je begrijpt wel, als je op het einde van dat project of het increment bent gekomen. Zoals bijvoorbeeld hier, als die rode lijn hier zou staan, ja, dan moet je ondertussen wel weten waarom het gemaakt had moeten worden. Oké, dus hier heb je nog heel weinig tijd voor nodig dan. Je bent dan voornamelijk bezig juist met de waarmee-vraag om het te gaan maken, echt te gaan coderen. Nou ja, je ziet gaandeweg, moet je dus steeds, verschuift die aandacht een beetje. Eerst heb je de meeste aandacht dus voor de waarom-vraag, een heel klein beetje maar voor wat en hoe. Dat schuift dan in de loop van de tijd, als je verder komt in de ontwikkeling van het incrementje, of nogmaals, van het hele project bij lineair, schuift dat steeds verder op. Nou ja, steeds wat minder waarom en steeds wat meer wat en wat meer hoe en waarmee. Ja, op een gegeven moment wordt die wat en die hoe ook wel minder, maar dat neemt de waarmee nog steeds toe. Zie je het? In de loop van de tijd. En als we nou deze disciplines die hier staan, als we die hier overheen leggen, dan weet je ook een beetje waarmee je dus in de loop van de tijd van de incrementje het meeste tijd aan moet besteden. Bijvoorbeeld zo. He, dus business modeling, dat is een termpje wat vaak gebruikt wordt voor de waarom-vraag. Wat het doel is van het systeem. In het begin ben je daar veel mee bezig hier. Maar gaandeweg, in de loop van de tijd, wordt het natuurlijk steeds minder, dat stukje. Nou, dit
dit stukje hier, de wat-vraag, ja, in het begin niet zoveel, maar al vrij snel neemt het wel toe. Tot, hè, want je moet al snel, je moet er vrij snel weten wat de requirements zijn en wat het model is van het probleemdomein waarvoor je de software maakt. En nog iets later begint de meeste aandacht het ontwerp te vragen natuurlijk. Okay? En de implementatie, ja, het kan best zijn dat je in het begin van je ontwikkeling van een incrementje ook al, of van een heel project, ook al toch al moet coderen hier, want dit staat voornamelijk voor coderen waarmee, hè, dus implementatie. Dat je hier ook moet coderen bijvoorbeeld om iets te testen of een prototype te maken, om iets te proberen. Ja, dat kan hier ook al moeten gebeuren. En het is handig om in de loop van de tijd bij een ontwikkeling om dit plaatje in je gedachten te houden. Dan heb je een idee wat nou eigenlijk belangrijk is, waar je aan moet denken voornamelijk. Nou, je moet niet al te nauwkeurig naar deze lijntjes kijken, hè, want bijvoorbeeld hier staat nog toch wel behoorlijk veel wat en hoe. Hè, dus ja, misschien dat deze wat hier wat sneller had moeten duiken en deze hoe wat meer ruimte zou moeten krijgen hier. Ja, maar het is maar een idee. Dat je weet dat je het vooral in het begin veel waarom hebt. Een klein beetje wat, nog minder hoe en waarmee. En dat hoe verder je weg die komt, hoe meer die andere dingen de overhand krijgen in je denken. En het is handig om dat in je gedachten te houden tijdens het ontwikkelen. Met deze slide wil ik nog even een veelgemaakte fout of misverstand wil ik uit de wereld helpen. Dat je het goed onthoudt in het vervolg. Het woordje requirements analyse, daarmee wordt dus bedoeld, denk aan de vorige slide, aan het bepalen van de functionele en de niet-functionele systeemeisen. Dat wordt hiermee bedoeld. Met analyse wordt bedoeld, maak een model van het probleemdomein, van de werkelijkheid. En dat is toch wat anders dan dit. Het heeft wel met elkaar te maken, maar het is toch net wat anders. Vandaar dat ik een ongelijkteken tussen gezet heb. Ja, dus onthoud goed. Analyse betekent, maak een model van het probleemdomein, niet van de software. Hier worden de systeemeisen bepaald, en dat is toch wat anders. En je begrijpt ondertussen ook wel dat dit dan ook weer natuurlijk wat anders is dan het ontwerp. Ja, want hier gaan we pas nadenken over de code zelf, hoe de code eruit moet gaan zien. In de vorm van klassendiagrammen bijvoorbeeld. Het resultaat is een model van de software. Klassendiagrammen, sequentiediagrammen enzovoorts. Ik hoop dat je dit onthoudt. Vooral die eerste ongelijkheid, requirements analyse, is niet hetzelfde als analyse. Je ziet ook wel vaak dat schrijvers onder analyse een deel van analyse ook requirements analyse is. Dat wordt ook wel gezegd, ja, in boeken. Maar ik maak liever het onderscheid nog duidelijker. Requirements analyse is alleen maar systeemeisen achterhalen. Functioneel, niet functioneel. Analyse is alleen maar het bepalen van je probleemdomein. Omdat ik dit zo belangrijk vind voor je software. Goede software te maken. Hier staan dezelfde stappen als in de vorige slide. Alleen heb ik ze nu horizontaal achter elkaar gezet. Dus de bedoeling hiervan was weer een stuk software ontwikkelen. Van het begin tot het einde. Een stuk software. Er zijn verschillende manieren, strategieën moet ik beter zeggen, om dat te doen. Een van de manieren heet dan lineair ontwikkelen, oftewel waterval. Als je dat doet, dan is dit het idee. Je begint met helemaal niets. Je voert deze stappen achtereenvolgens uit. En als het getest is, heb je in één keer alles in één keer klaar. Het hele systeem wordt in één keer wordt dat ontwikkeld. Dus, requirements analyse bijvoorbeeld, bepaal je voor het hele systeem in één keer, bepaal je alle systeemeisen, alle functionele, alle niet-functionele systeemeisen bepaal je in één keer. Hier maak je in één keer een model van het hele probleemdomein. Niet een stukje, nee, van het hele probleemdomein maak je hier een analyse van en maak je een model van. Bij ontwerpen maak je een ontwerp van het gehele systeem in één keer. Dat kan een uitgebreid klassenmodel zijn met sequentiediagrammen, zoals je zult begrijpen.
is het helemaal klaar. Dan wordt dat in één keer helemaal gecodeerd in de implementatie of de realisatiefase. En daarna wordt het hele systeem, wat hier klaar is, wordt in zijn geheel hier getest. En wordt in zijn geheel ingevoerd. Vandaar, bam, in één keer wordt alles ingevoerd in één keer. Je hebt hier niks, in één keer heb je alles. Alles, iedere stap, in iedere stap beschouw je het hele systeem. Dat heet lineair ontwikkelen. De strategie heet dan lineair. En in de volksmond wordt het ook wel waterval genoemd. Dit is één uiterste van ontwikkelen, die vooral vroeger veel werd gebruikt. Tegenwoordig wordt deze manier veel minder gebruikt. Hoewel er wel toepassingen nog steeds voor zijn, waarvoor het verstandig is om het op deze manier aan te pakken. Die bestaan, die voorbeelden. Er zijn nog steeds dus voorbeelden waarbij lineair ontwikkelen een handige manier is om het aan te pakken. Maar nogmaals, tegenwoordig, de meeste systemen worden op een andere manier ontwikkeld. En dat is de volgende slide. Dit is een andere strategie van het ontwikkelen van informatiesystemen. Dat heet incrementeel ontwikkelen. En incrementeel ontwikkelen is op de volgende manier opgebouwd. Nog steeds worden de stapjes requirements analyse, ontwerp, implementatie ofwel realisatie en testen uitgevoerd. En invoering trouwens ook, die staat er niet bij, maar invoering zou je ook nog bij kunnen staan. Alleen, het wordt niet allemaal in één keer gedaan, maar in stukjes. Dus, de tijd loopt, zeg maar even hier van links naar rechts. Dus dit is vroeg en dit is later en dit is nog later. In eerste instantie wordt dit wordt iteratie 1 genoemd. In deze iteratie 1 wordt een klein stukje ontwikkeld van het hele systeem. Niet het hele systeem, nee, een klein stukje ervan. En dat kleine stukje wat hier gemaakt wordt, wordt wel gemaakt volgens een klassieke manier van nog steeds diezelfde disciplines, requirements analyse, ontwerp, implementatie, testen en ook mogelijk invoering hier. Ja, dus deze stapjes worden nog steeds gemaakt, alleen het levert maar een klein stukje op van het hele systeem. In deze eerste iteratie. Wat komt eruit? We noemen dat een increment. Increment 1 komt eruit en dat is een klein stukje van het hele systeem. Daarna, als het goed gegaan is, beginnen we gewoon weer opnieuw. Met een volgend stukje. Weer dezelfde disciplines worden er lopen voor een volgend klein stukje van het gehele software systeem. In iteratie 2. Levert ook een incrementje op, een aangroeientje levert dat op van het hele systeem. Komt erbij. We hebben nu dus twee kleine stukjes ontwikkeld hier van het hele systeem. Gaat het ook goed, gaan we naar de volgende. Levert weer een nieuw stukje op hier voor software, increment 3. En zo groeit het systeem steeds een klein stukje met het vorderen van de tijd. En ieder stukje wordt wel op een zeg maar klassieke manier ontwikkeld, waarin de disciplines worden doorlopen. Requirements analyse, ontwerp, realisatie of implementatie en testen en invoeren mogelijk. Allemaal. Het grote voordeel hiervan is natuurlijk dat je als onderweg tijdens de ontwikkeling wat verandert, qua systeemeisen bijvoorbeeld, dat je die hierin kan verwerken. Ja, misschien zijn de wetten ondertussen wel veranderd. Als hier lange tijd tussen zit en de wetten zijn veranderd, dan kun je die hier weer verwerken in de requirements analyse. Dat is een groot voordeel. Incrementeel ontwikkelen wordt tegenwoordig, wat ik al zei, heel veel gebruikt. Bekende methoden zijn RUP, Rational Unified Process, is een hele bekende, of Scrum. En Scrum wordt tegenwoordig vaak gebruikt en gaan we dus, wat ik eerder zei, gaan we bekijken later. Maar je moet dus al bedenken dat Scrum een voorbeeld is, een methode is van de strategie incrementeel ontwikkelen. In Scrum heb je zoiets als wat hierop lijkt. Stapjes, incrementje 1, nog een incrementje, nog een incrementje. Een iteratie wordt in Scrum wordt een sprint genoemd. En dus in Scrum heet dit de eerste sprint en dan heet dit de tweede sprint en de derde sprint enzovoorts. Ja, bij deze terminologie die ik gebruik, die is wat algemener, vind ik. Nog een kleine opmerking hierbij. Hier staat bijvoorbeeld requirements analyse en blijkbaar in dit schemaatje wat ik hier gegeven heb,
wordt in ieder incrementje, wordt requirements analyse, wordt opnieuw uitgevoerd voor het nieuwe stukje weer, hier, daar, daar weer. Dat kan zo, wordt ook soms gedaan zo. Maar er zijn ook methodes, denk aan Scrum, waarin die requirements in één keer worden bepaald. Dat kan ook. Ja, dan worden requirements toch in één keer bepaald, hiervoor ergens. Alle systemen zijn dan klaar en dan hier wordt dan een keuze gemaakt van welke je neemt om te ontwikkelen. Ja, dan is het dat eerste blokje is eruit gehaald en in één keer wordt het uitgevoerd. Ja, dan staat er eigenlijk per iteratie, per sprint dan in Scrum, staat al dan analyse, ontwerp, implementatie en testen. En niet meer requirements eigenlijk. Alleen maar de keuze van welke systeemeis je gaat doen. Maar niet het bepalen ervan. Ja, dus daarmee wijkt het af van dit schemaatje wat hier staat. Maar nog steeds wordt dat wel incrementeel ontwikkelen worden genoemd. Alleen dan een variant daarvan. Maar we gaan dit dus zien bij Scrum, hoe dat werkt. Gaan we de verschillende disciplines bij de ontwikkeling gaan we één voor één langslopen. We beginnen nu met requirements analyse, daarna krijgen we analyse en daarna krijgen we ontwerp. En per discipline kijken we naar de belangrijkste kenmerken daarvan. Daarna, nadat ik deze drie disciplines besproken heb, daarna zal ik een voorbeeldje geven. En waarin deze drie disciplines met elkaar worden verbonden door middel van de producten, de modellen. Dan kun je zien hoe die in elkaar overlopen. Requirements analyse, analyse en ontwerp. Maar we beginnen dus nu met de requirements analyse als discipline. Requirements analyse. Nou ja, ik heb het al eerder gezegd. In die discipline wordt bepaald waarom het systeem ontwikkeld moet worden. Omdat het meestal, omdat die business modeling, zoals die genoemd werd in het begin, meestal bij technisch formaatsysteem achterwege wordt gelaten, heb ik hier toegevoegd waarom het systeem ontwikkeld moet worden. Wat het doel daarvan is. Dan het vaststellen van economische en technische haalbaarheid. Je moet van tevoren even daarover nadenken van. Of het wel te betalen is wat je wil maken. Of het te betalen is voor het bedrijf. En of het technisch haalbaar is. Daar moet je van tevoren al even over nadenken. Maar natuurlijk, het allerbelangrijkste natuurlijk van requirements analyse is de functionele en niet-functionele systeemeisen bepalen. Die heb ik al nadrukkelijk genoemd hiervoor. Functionele systeemeisen, die beschrijven dus wat het systeem moet doen. Wat de functies zijn van het systeem. He, bijvoorbeeld bij een robotbesturing moet er een functie zijn. Die motor aanschakelt om vooruit te bewegen, die robot. Moet ook misschien een functie zijn om een camera uit te lezen, om te kijken of die al bij een muur gekomen is met bewegen enzovoorts. Dus hier wordt beschreven wat de functies zijn van het systeem. En dat geven aan in use cases met scenario's. Een scenario is een beschrijving van een use case. Zullen we straks in het voorbeeldje dit even nauwkeurig bekijken. Maar dat zijn de functionele systeemeisen. Daarnaast moeten ook, heb ik al gezegd, de niet-functionele systeemeisen worden bepaald. En dat zijn kwaliteiten of beperkingen van software. Bijvoorbeeld, ik wil dat de software binnen zoveel milliseconden een reactie geeft op een gebeurtenis. Of ik wil dat de software onderhoudbaar wordt ontworpen en uitbreidbaar is. Dat zijn niet-functionele systeemeisen. Die moet je ook ergens formuleren. Dat kun je dus doen bij de requirements analyse. In de vorige slide heb je gezien wat de stapjes zijn bij een ontwikkeling van één incrementje, één klein stukje van het hele systeem bij de ontwikkeling van het systeem. En die stapjes die zijn vanaf het begin tot het einde requirements analyse, analyse, ontwerp, realisatie, testen, wat hier niet bij staat, en invoering, wat er ook niet bij staat. Wat ik met deze slide wil laten zien is de invloed die de requirements analyse heeft op de andere stappen die erop volgen, hoe dat nou een beetje zit. En want de requirements kun je verdelen in twee soorten. Functionele eisen, en wat moet het systeem
kunnen doen, welke functies heeft het systeem in de vorm van bijvoorbeeld use cases. En ten tweede, niet functionele systeemeisen. En dat zegt iets over de kwaliteit, de performance van de software. Bijvoorbeeld, hoe snel wil ik een respons hebben? Wat moet de capaciteit zijn? Maar ook bijvoorbeeld, moet de software onderhoudbaar zijn? Moet die makkelijk te veranderen zijn? Flexibel zijn? Dat zijn allemaal eisen die ook aan de software gesteld kunnen worden. Dat zijn niet functionele systeemeisen. Dus de requirements analyse bestaat uit die twee soorten systeemeisen. De invloed van die verschillende soorten systeemeisen, die heb ik geprobeerd in dit plaatje zo weer te geven. En ze staan hier horizontaal, de stapjes, in plaats van net verticaal. Maar je kan nu zien hier dat de functionele eisen, in de vorm van bijvoorbeeld use cases, die kunnen als input gebruikt worden bij een analyse. En wat is analyse ook alweer? In de analysefase, of discipline analyse, daarin wordt een model gemaakt van het probleemdomein. Bijvoorbeeld, als je software moet maken om een robot aan te sturen, dan dient die software ervoor om die robot te laten bewegen, bijvoorbeeld. Die robot is dan het ding waarvoor je de software maakt om het te besturen. Die robot, dat heet dan het probleemdomein. Dat is de werkelijkheid waarvoor je die software maakt. In de analysefase maak je daar een model van. Want je moet natuurlijk eerst een model van het ding zelf hebben voordat je daar software voor kan maken. Dat model van die robot, zeg maar, van het probleemdomein in het algemeen, dat moet je hier maken. En bij dat maken van het model kun je de systeemeisen gebruiken. Bedenk even, de functionele eisen in de vorm van use cases kunnen worden beschreven met scenario's ook. Een scenario is een beschrijving van een use case. In dat scenario wordt dan precies uitgelegd van welke objecten er zijn en hoe die onderling met elkaar samenwerken om die functie van elkaar te krijgen. In zo'n scenario worden allerlei objecten genoemd die voorkomen in het probleemdomein. Die kun je in je analysefase kun je die gebruiken om er een model van te maken. Dus in je analysefase maak je een model van het probleemdomein, daarbij kun je je functionele systeemeisen gebruiken. Je niet-functionele systeemeisen, die moeten ook worden bepaald. Die zijn ook afhankelijk van de klant en van de gebruikers, maar ook mogelijk zelfs de ontwikkelaars zijn ze op te stellen. Maar die zijn hier dus niet van belang hier bij de analyse. En want ja, deze eisen die gelden voor je software, en die gelden niet voor de werkelijkheid, niet voor de robot. Deze niet-functionele systeemeisen, die zijn juist wel belangrijk bij het ontwerp. Want in je ontwerp ga je je software bouwen. Hier ga je voor het eerst nadenken over de oplossing. Hier ga je de oplossing ga je maken in de vorm van software. En daarbij kun je een model gebruiken van die robot die aan deze fase bepaald is. Vandaar het pijltje hier. Dus een van de inputs van ontwerp is het model van analyse. Dus het model van die robot. Maar die niet-functionele systeemeisen kunnen natuurlijk ook daarbij gebruikt worden. En bijvoorbeeld, stel een van de eisen is hier dat de software die moet makkelijk uitgebreid kunnen worden, moet goed onderhoudbaar zijn. Nou, dat kan bepaalde eisen stellen aan de structuur van je software. Bijvoorbeeld dat er een lagere structuur gebruikt moet worden. Dus in deze ontwerpstap heb je dus twee inputs. Eentje van analyse, die van je functionele eisen komt. En eentje die direct komt voor je niet-functionele systeemeisen. Nou ja, als het ontwerp klaar is, kun je het coderen. Dan heb je je software gemaakt. Dus het doel van dit plaatje is te laten zien de verschillende vormen van systeemeisen die je hebt. En hoe die ook verwerkt worden in het ontwerp. De verschillende manieren hoe ze verwerkt worden. Dit vind ik zelf een duidelijk plaatje om dat te laten zien. De producten die bij software design gemaakt worden en een iets breder kader bij incrementele ontwikkeling gemaakt worden, heb ik hier nog even in een ander soort schema gezet, waarin ik ook een aantal dingen kan laten zien. Lijkt op dat schemaatje van net, alleen weer gekanteld. Nu staat het weer verticaal.
Hier, zijn dus, hier staat het hokje functionele systeemeisen. Dus hier worden functionele systeemeisen bepaald. Bijvoorbeeld met een use case model. Hier heb je analyse model. Met bijvoorbeeld een klassenmodel wordt hier genoemd. En hier staan de niet functionele systeemeisen. En dit is eigenlijk hetzelfde plaatje als net weer. En je ziet hier bij het ontwerpen van een... van de software, van dat incrementje. Daarvoor, wat heb je daarbij nodig? Nou ja, analyseklasmodel. En de niet-functionele systeemeisen heb je daarbij nodig bij het ontwerp. En hier komt een klassenmodel ook uit. Onder meer een klassenmodel. En dat ga je dan hier implementeren bij de realisatie. En dat levert het implementatiemodel op met code. Die je kan vervolgens kan testen met een testmodel, met testcases. Testcases die je hier hebt, die kun je vaak kun je die nog afleiden van de use cases die je in je systeemeisen hebt. En zo krijg je dan deze flow van modellen. Dus hier heb je een use case model, klassenmodel, analysefase en een klassenmodel in je ontwerpfase. Niet functionele systeemeisen gebruik je er ook bij je ontwerp. Dus dit is eigenlijk weer hetzelfde schema als net, alleen nu weer gekanteld, nu weer verticaal, van boven naar beneden. Dus voor ieder incrementje, voor ieder klein stukje software wat je maakt van je hele systeem, doorloop je deze stapjes en met deze producten erin. Use case model, klassenmodel hier, klassenmodel daar, code hier, testcases enzovoort. Ik heb hier nog een streep in het midden gezet en daarmee wil ik iets aangeven met die dikke streep. En boven die blauwe streep staan groene hokjes en hieronder roodkleurige hokjes. Dat heb ik met de volgende reden gedaan. En bij wat omvangrijkere systemen, systemen die veel functionele eisen hebben, kan het soms handig zijn om die in een soort hiërarchie om die weer te geven. En dat je een soort onderverdeling krijgt van hoog naar laag van die functionele eisen. En dan zijn dit vaak termen die ervoor worden gebruikt. Op het hoogste niveau heb je de services. En een service is heel algemeen.
die iets zegt over een functionele eis. Hè? Want we hebben het hier over functionele systeemeisen. Alleen maar de functionele systeemeisen hebben we het over. Dus een service is iets wat op vrij hoog niveau omschreven is. Hè? Dus heel globaal is. Op een wat lager niveau worden er dan features genoemd. Ja, dus een gegeven service valt dan uiteen in meerdere features. Dat kan, hoeft niet, maar dat kan dan. Dan heb je meerdere features op een concreter niveau. Een bepaalde feature kan dan weer uitgewerkt worden in mogelijk meerdere use cases. Dat kan, ja. Of maar één, ja. Of meerdere. Okay. En je weet, en dat zou je nu al moeten weten, dat als je een use case hebt, dat je bij een use case ook mogelijk meerdere scenario's hebt. Een scenario, een ander woord daarvoor, is trouwens een use case instantie. Dat is een beschrijving waarin precies staat hoe de interactie verloopt tussen de actoren en het systeem. Voor de betreffende use case. Nou ja, een use case kan meerdere scenario's hebben. Okay. Nou ja, en dat leidt dan mogelijk weer tot meerdere testcases als je gaat testen die dingen. Nou, deze onderverdeling van services, features, use cases, scenario's. Ja, nogmaals, als je een wat omvangrijker systeem hebt, dan kan dat die onderverdeling nuttig zijn. En op de volgende slide heb ik daar een klein simpel voorbeeldje van gemaakt. Hier staat een voorbeeld van een onderverdeling van functionele eisen, van abstract naar concreet. Stel, de service die is het volgt, die is volgt, de gebruiker kan informatie opvragen van werknemers. Ja, dus er wordt gevraagd een functie aan het systeem toe te voegen die het mogelijk maakt voor een gebruiker om informatie op te vragen van werknemers. Ja, dat is een hele algemene beschrijving. Okay. En die je zal zien straks is dat je die kan specificeren verder, wat er verder naar concreet inhoudt. Maar dit is op het hoogste niveau, heet die dan een service. Op een lager niveau, dan kan deze service onderverdeeld worden in mogelijk meerdere features. Zoals hier. In een soort tabelletje heb ik dat gezet. Dus deze ene service, die kan in de volgende features verdeeld worden. Ik heb er maar twee gegeven hier, misschien kunnen er meerdere zijn. En bijvoorbeeld, ja, je moet kunnen inloggen om dat te kunnen doen. Om een informatie te kunnen opvragen van een werknemer, moet je eerst kunnen inloggen. Een volgende feature zou kunnen zijn, zoek de informatie op van die werknemer. Dat zou de volgende feature kunnen zijn. En mogelijk ook nog andere ook. Okay. En bij een feature kun je dan aangeven verschillende attributen. Bijvoorbeeld de status ervan, of de inderdaad toegekend is of niet om dat te gaan doen, de waarde van, is het critical of niet, het aantal manuren dat het kost, het risico wat erin zit om hem te maken, okay? En waar die vandaan komt, wie hem heeft aangedragen. Zo'n soort beschrijving van een feature is gebruikelijk. Okay? Zo krijg je dus een overzicht van een aantal features voor één service. Oké, okay. Nou ja. Zo'n feature op zichzelf kan dan weer onderverdeeld worden in een aantal use cases. Bolletjes dus. En dit, bijvoorbeeld zoek informatie van de werknemer. Dat zou dus dit kunnen zijn. Deze use case, of dit use case model zou het kunnen zijn. Met deze drie use cases. Dus toon een lijst. Nou, toon een persoon, kies een persoon. Dus een actor dan. Dat zou deze kunnen voorstellen. En dit zijn dus drie use cases. Eigenlijk drie functies zijn er. Drie verschillende functies dus eigenlijk van het systeem. Okay? Nou ja, je weet ook hopelijk nog dat je voor iedere use case, bijvoorbeeld kies persoon, dat er mogelijk meerdere scenario's voor zijn. Vaak wordt er maar één gegeven met verschillende alternatieven erin. Maar je kan ook meerdere scenario's kun je vaak voor een use case opstellen hoe die moet werken. Wat de interactie is van deze enkele use case, van het systeem dus, met die actor. Op deze manier kun je die functionele eisen, waarvan dat mogelijk heel veel zijn in een groot systeem, kun je toch op een goede manier structureren. En je kan ook traceren waar ze vandaan komen, waar een scenario vandaan komt, van die use case komt van die feature komt van die service. De volgende stap, de volgende discipline die we heel eventjes bekijken, dat is de analysefase of analysis, waarin dus een model gemaakt moet worden van een probleemruimte, van een probleemdomein.
Nog even rechtvaardigen waarom deze discipline belangrijk is. Hoe moet je software ontwerpen als je niet weet waarvoor het is? Een voorbeeld. Stel een robot, daarvoor moet je software maken, maar je hebt er geen model van. Hoe ga je dan een programmaatje schrijven om het te besturen? Dat kan gewoon niet. Je moet een goed model hebben van die robot. Je moet een goed model hebben van het probleemdomein. En dat is precies wat je in de analyse doet. Daarom maak je een model van het probleemdomein. En een model, dat kan dus bestaan uit klassen, in een klassendiagram met attributen, operatiepakketjes. Maar er kunnen ook sequentiediagrammen in worden gebruikt om aan te geven hoe die klassen of objecten van die klassen samenwerken. Okay. Dat kan. In de analysefase wordt dat bepaald. Handig erbij ook is volgende. Kijk, dit model in de analysefase, wat je hier maakt, dat moet je ook gaan gebruiken. In je ontwerp kun je dat handig gebruiken, dat model. Want je moet die elementen van die robot, die sensoren bijvoorbeeld, die moet je aansturen, die moet je kunnen uitlezen. Dus bijvoorbeeld, in de analysefase kom je tot de ontdekking, die robot, daarin zit de klasse sensor. Je zit in analyse, die komt erachter, hey, die sensor die zit erin, dus hier heb ik een klasse sensor, die zit in dit klassenmodel hier, stel. Nou ja, als je die sensor wil uitlezen, dan moet je in je ontwerp, moet je wel ook een klasse sensor hebben natuurlijk. Want die zal dan ook een operatie hebben met uitlezen erin ofzo. Dus die klassen die hier staan, dat hele model wat hier staat, kun je goed gebruiken in je ontwerp. Ja. Het kan zelfs gebruikt worden als het wat omvangrijker is. Dat analysemodel kan dan zelfs gebruikt worden in de architectuur. En dan maak je packages hiervan die bij elkaar horen. En dat kan leiden tot een bepaalde opdeling van je hele software systeem. Het kan dus bij je ontwerp worden gebruikt. Belangrijk is wel in je analysefase, denk nog niet aan de software zelf. Denk daar nog niet aan. Ja. Je moet dus geen ontwerpideeën erin brengen. Het is puur een model van de werkelijkheid. Hoe de werkelijkheid in elkaar zit. Hoe die is. En meer niet. Dit schemaatje hebben we al eerder gezien. Ik wilde deze nog één keer laten zien. Omdat hier ook een stapje analyse in staat. Om tot even in herinnering te roepen weer. Analyse, de input daarvan zijn de systeemeisen hier, de functionele systeemeisen zijn, dus dat is de input van analyse. En in het voorbeeldje wat ik straks wil laten zien, is het ook heel duidelijk dat die pijl hierin zit. Voor je functionele systeemeisen, van use cases, naar je analyse model. En dit model wat hier uitkomt, bijvoorbeeld een klasmodel, kan weer mooi gebruikt worden voor je ontwerp. En ook dat komt straks in het voorbeeld mooi naar voren toe. Ook dit model wil ik nog even laten zien als herhaling. Te laten zien waar de analyse zit. Analysemodel is hier met een klassenmodel. Dat komt uit functionele systeemeisen. Zo zou het kunnen. Okay. Dat is een manier. En dat klassenmodel uit analyse kun je dus mooi hier gebruiken bij je ontwerp. Niet functionele systeemeisen in je ontwerp. Die komen hier dan aan. Die worden hier gebruikt. Enzovoorts. Dit heet trouwens, dit heeft te maken met traceability. Traceability wil zeggen dat je in staat bent om van een element in je software aan te geven waar het vandaan komt en waarom het erin zit. Bijvoorbeeld als in je code hier ergens een klasse in voorkomt met de naam sensor. Hè, dus hier komt een klasse in voor, in C++ misschien, met de naam class spatie sensor. Bijvoorbeeld bij de besturing van een robot. Die klasse sensor, ja, die moet natuurlijk in je ontwerp voorkomen hier. Ja, anders kun je hier niet hebben. Dus hier moet ergens in de klassendiagram, moet een klasse voorkomen met de naam sensor. Want die is hier gecodeerd. Maar die sensorklasse, dat is een ding uit het probleemdomein. Die zit in die robot. Dus die moet ook hier voorkomen, die sensorklasse, in je analysemodel. Dus hier moet ook een klasse in voorkomen met de naam sensor. Dat die naam sensor hierin voorkomt, dat kan weer zijn oorsprong hebben in de functionele systeemeisen. In een use case beschrijving misschien, waarin gezegd wordt, lees die sensor uit. En die sensor die hier dus genoemd is, die kun je dus helemaal traceren van de code hier,
naar het ontwerp, terug naar je analyse, terug naar je functionele systeemeisen. Dus dat traceren wat je doet, dat teruglopen, kijken waar je vandaan komt, dat is mooi dat het kan. Dan kun je aangeven, ja, die sensorklasse is dus heel nuttig, want die komt daar vandaan helemaal. En dat zou je eigenlijk met alle elementen moeten kunnen doen in je code, dat je kan aangeven waar het vandaan komt, waarom het erin zit. Er kunnen ook elementen in zitten die te maken hebben met niet-functionele systeemeisen. En bijvoorbeeld, stel er komt een soort constructie in voor om een laagstructuur te maken. Nou ja, die vindt dan zijn oorsprong in niet-functionele systeemeisen. Dan is die ook weer traceerbaar. Alles moet uiteindelijk traceerbaar zijn. En traceerbaarheid, ofwel traceability, kun je ook opvatten als een kenmerk van de kwaliteit van software. Hoe beter de traceability is, hoe makkelijker het er is om goede software te maken. Dat is een boude bewering, maar die durf ik wel te doen. En dan tenslotte de ontwerpdiscipline die op de analyse volgt. Deze discipline zal ik een voorbeeld geven waarin die drie stappen achtereenvolgens worden uitgevoerd. Een heel simpel voorbeeld. We hebben al eerder gezien, ontwerpen is pas de eerste discipline waarbij je bezighoudt met echt de software, met het programma. Waar je dus een ontwerp voor bedenkt. Ja, dus bedenken van een softwareoplossing in de vorm van programmatuur voor het probleem. Je kunt ook zo zeggen van, bij het ontwerp wordt een model gemaakt voor de implementatie van use cases. En waar bestaat dat uit? Dat bestaat uit klassen die je uit de analyse krijgt aangeleverd, mogelijk, in de vorm van een klassenmodel. Dat uitgebreid wordt met allerlei andere klassen die uit je niet-functionele systeemeisen naar voren komen. Dat kan aanzienlijk worden uitgebreid, dat model. En worden aangepast. Het kan zijn dat er analysis packages worden gebruikt in je analyse, als het een omvangrijk systeem is. En die kunnen dan leiden tot subsystemen. Hier nog even dit schermetje even terug laten keren vanaf het begin. Dit is het problem domein. Dit is ook. Nou, het solution domein is eigenlijk alles. Het hele ding is solution domein. Ja, dus ook het informatiesysteem zelf behoort tot het solution domein, tot het oplossingsdomein. Dit schermetje nog even terug laten keren. En hier staat de ontwerpstap in. De input komt dus van analyse, model, klassen, attributen, sequentiediagrammen en niet-functionele systeemeisen. Bijvoorbeeld, er moet onderhoudbaar zijn, uitbreidbaar moet zijn, enzovoorts. En dit kan bijvoorbeeld toe leiden, dat je hier een laagstructuur moet gebruiken in je ontwerp. En hier wordt gecodeerd, je ontwerp. Dat is namelijk dit hier. Het ontwerpmodel, daar binnenin wordt ook een architectuur gemaakt. Je moet weten hoe de globale architectuur is van je software, uit welke grote stukken die bestaat. En die kun je op verschillende manieren kun je die maken, die architectuur. Aan de hand van je analysemodel, die kan invloed hebben erop. Bijvoorbeeld, je analysemodel kun je soms voor grote softwareprojecten verdelen in verschillende stukken. Ofwel packages, dat je verschillende packages hebt van je analysemodel. En dat kan een input zijn voor het maken van je architectuur. Maar ja, ook je niet-functionele eisen kunnen ook eisen stellen aan die architectuur. Bijvoorbeeld, heb ik al genoemd ook, stel dat geëist wordt dat de software onderhoudbaar is en uitbreidbaar is. Dan kan je daarvoor kiezen om een lage structuur daarvoor te nemen. Ja, dan krijg ik hier dus ook weer de eis van maak lagen in je architectuur. En die architectuur bestaat dan uit lagen, omdat dat hier geëist wordt.
Die analysis packages hier, die kunnen dan leiden tot ook een onderverdeling van je architectuur. Maar ik wil die even duidelijk laten zien dat bij het ontwerpen van je software, dat een onderdeel daarvan is, niet alles, maar wel een onderdeel daarvan is, de architectuur van het hele systeem. Dat moet je ook maken. En dat die architectuur, dat de opbouw daarvan, dat die een input krijgt mogelijk voor je analyse. En vrijwel zeker ook voor je niet-functionele systeemeisen. Daar moet je dus ook aandacht voor, aan besteden bij het ontwerpen van een stukje software aan de architectuur. Dit is hier ook nog bijgekomen, het domeinmodel. Dat heeft niets met die architectuur te maken, maar dit is meer gewoon ook een model voor je probleemdomein, wat hierboven staat. Er is ook vaak een klassenmodel, dat wordt gemaakt nog voordat je alles alle andere maakt, vaak. En dat is wat breder dan wat je hier in het incrementje nodig hebt. Er staan ook klassen in vermeld en relaties die je hierbij kan gebruiken, bij de ontwikkeling van deze modellen. Het kan ook zijn dat je dit model update met informatie die je hieruit krijgt. Zodat je hier een herbruikbaar model hebt van het probleemdomein, wat breder is dan dit incrementje en zelfs breder kan zijn dan het hele softwareproduct wat je maakt. Dit kan een handig model zijn om te bewaren, ook voor andere ontwikkelingen van software. En nu dus het voorbeeld waarin ik laat zien hoe je van je requirements analyse naar je analyse kan komen, naar je ontwerp kan komen. Het is maar een voorbeeld, het is niet de enige manier om dat te doen. Het is een heel eenvoudige manier, met een heel eenvoudig voorbeeldje, maar om je een indicatie te geven van hoe die disciplines met elkaar samen kunnen hangen. Oké, we beginnen dus met een requirements analyse. Daar beginnen we mee, hè? Want wat hierboven staat, dat is ons doel. We willen van requirements analyse, willen we naar analyse, willen we naar ontwerp. En dus we beginnen bij de requirements analyse in de vorm van functionele eisen. Want bij de analyse heb je functionele eisen nodig als input. En daarvoor beginnen we met een use case model. Ik heb dit van internet heb ik ergens gekopieerd als voorbeeld. Van een webshop of zo. Met customers, system administrator enzovoorts. Allemaal use cases erin. Ik zelf vind dit nogal veel use cases, maar oké, het is maar een voorbeeld. En gegeven dit use case model gaan we kijken van hoe je hier nou je analyse en je ontwerpfase uit kan laten afleiden. En daartoe kijk ik naar deze use case. En dus stel dat we deze use case willen gaan ontwikkelen. Eerst analyse, dan ontwerp. Wat kun je dan doen? Nou ja, dan moeten we... We moeten dan, wil je dat kunnen doen, dan moeten we wel iets meer weten van die use case managed basket. Daar moeten we een use case beschrijving van hebben. Of met andere woorden, een use case instantie. En die staat op de volgende slide hier. Dit is een use case beschrijving van de use case managed basket. We zitten nog steeds hier in de requirements analyse. Dit is nog niet de analyse. Dit is gegeven dit. Use case beschrijving scenario, wordt ook wel scenario genoemd. Dit is gegeven. Nou, hier vandaan moet je dus een analysemodel maken. Dat betekent bijvoorbeeld een klassenmodel moet je hiervan maken. Nou ja, een manier dan is om dit scenario, omdat in de volgende slide doe ik dat, dat neem ik even apart. Daar staat de beschrijving van hoe het werkt. Als voorbeeld heb ik het aangegeven. Nou, hetgene wat hier staat, ja, moet je kunnen afleiden welke klasses belangrijk zijn in het probleemdomein. Of welke objecten, moet ik zeggen. We gaan hier naar een sequentiediagram als eerste kijken. En dan krijgen we dus hier objecten te staan. We gaan dus hier kijken welke objecten in het probleemdomein belangrijk zijn. En hoe die met elkaar samenhangen. Maar we hebben het hier over customers, baskets hebben we het over. Dus ja, als je daar een sequentiediagram van maakt van deze
van dit scenario wat hier staat, if customer select delete item, dan moet er dit gebeuren enzovoorts, dan zou je er tot dit uit kunnen komen. Customer is een actor, basket is een object, en item is ook een object wat hierin voorkomt, met allerlei soorten operaties die uitkomen op die objecten. Dit zou een sequentiediagram kunnen zijn wat hiervan afgeleid is uit je use case. Dus dit is de use case beschrijving, zit in je requirements analyse. En dat kan leiden tot dit sequentiediagram in je analyse. Want we zitten hier in je analyse. Ontwelkom later, we zitten in je analyse. Dus dit zit in je analyse dan. Maar ja, als je dit hebt in je analyse, dan weet je al dat deze objecten er moeten bestaan. Met deze operaties er ook zelfs in. Nou, dan kun je ook hiervan een klassenmodel alvast maken. Bijvoorbeeld dit klassenmodel. Customer is er één, basket is er één, item is er één. Met de betreffende operaties die hier staan. En dat is een klassenmodel. We zitten in analyse. We hebben nu een sequentiediagram en een klassenmodel. Alle twee afgeleid van een use case scenario. Normaal gesproken heb je nog veel meer scenario's van dezelfde use case of van andere use cases, zodat je veel meer sequentiediagrammen krijgt en waardoor dat klassenmodel ook wordt uitgebreid. Zo leiden alle scenario's tot sequentiediagrammen en een uitgebreid analyse klassenmodel. En je ziet hier komen alleen maar die klassennamen in voor van dingen die ook in de werkelijkheid voorkomen. Customers, basket en items komen in de werkelijkheid voor. Waarom? Nou, omdat ze in een scenario voortkomen van een use case. En in een use case wordt het systeem gebruikt door gebruikers. Dus die dingen komen in de werkelijkheid voor. Krijg je een prachtig klassenmodel in je analyse. En deze twee modellen voor je analyse, klassenmodel, sequentiediagram, dat gaan we nu in de volgende stap, als we van analyse naar ontwerp moeten gaan, gaan we dat gebruiken. Okay. Maar eerst nog het volgende. Ik heb dit even weggelaten, dat scenario. Ik heb dit gewoon laten staan hier. Dit is gewoon het resultaat van je analyse. Sequentiediagram, klassenmodel. Belangrijk hierbij is, dat heet consistentie. Je moet ervoor zorgen dat, als hier bijvoorbeeld in je sequentiediagram bij het object, het naamloze object van basket, als hier staat select item, haakje haakje, dat dit een operatie is van dit object. Nou, dan moet deze operatie voorkomen ook in de klassen basket select item zonder parameters. Remove item met een parameter i. Dus i is het item. Ja, dat is ook een operatie van ook de klasse basket. Staat die erin, komt die erin voor? Ja, remove item met een parameter. Dus we moeten ervoor zorgen dat alle operaties die in alle scenario's staan hier ook voorkomen in een klasse voor je klassenmodel. En omgedraaid ook natuurlijk. En als hier wat in voorkomt, een operatie met attributen of attributen ook, dan moet die voorkomen in een of ander scenario. Dat betekent, als je daar voldoet en het klopt allemaal precies met elkaar, dan heb je gezorgd voor traceability, want ze komen uit je scenario, en ook aan consistentie. We gaan nu naar je ontwerp. Want we gaan het klassenmodel gebruiken uit je analyse. Dit hebben we gemaakt in de analysefase. Kijk, nu gaan we het ontwerp toe. Naar ontwerpklassenmodel. Ja. Hoe dat eruit gaat zien, dat hangt er helemaal vanaf wat de niet-functionele systeemeisen zijn. Ik heb maar een voorbeeldje genomen. Ik heb aangenomen dat er gevraagd wordt om een lage structuur te maken. Verschillende lagen, waarbij de software uit verschillende lagen bestaat. En dan zou dat ontwerp zou er zo uit kunnen zien. Maar nogmaals, het is maar een voorbeeld. Dus het klassenmodel hier, customer basket item, komt hier ook in een bepaalde vorm voor. Dat heet dan domeinlaag. Hier zit dan deze laag is dus zeg maar een reflectie van de werkelijkheid. Dit lijkt op de werkelijkheid, want daar zit je klassenmodel of je analyse in. En je hebt lagen nodig om het te ondersteunen. Dit is een soort bekend patroontje om user interface elementen te kunnen gebruiken. Observerpatroon. En hier heb ik andere elementen in user interface. En zo kom je dan tot een ontwerp. Ook hier moet traceability gelden.
He, dus dat die namen die er staan ook voorkomen in je analysefase. Nou, dat klopt wel, kun je zien. Nog even terugkerend naar je analyse sequentiediagram en je ontwerp sequentiediagram. Dit is een vereenvoudigd sequentiediagram, het past er niet helemaal meer erop. Ja, die moeten natuurlijk ook kloppen. Hè, dus die basket hier, die is terug te traceren tot basket daar. Een item hier is terug te traceren tot item daar. Ja, basket window natuurlijk niet. Hè, want die is toegevoegd in je user interface. En dat is iets wat in je, in je ontwerp is erbij gekomen. En dus deze ontstaat eigenlijk in je ontwerp pas als eerste. Dat heet dan traceability, dat je alles kan terug traceren waar het vandaan komt. Analyse en ontwerp nog eens naast elkaar gezet hier. Ontwerpklassenmodel, ontwerpsequentiediagram, daar geldt datzelfde voor. En ook nog eens consistentie inderdaad. Dat een operatie die hier staat, kies item op basket window met een parameter i als item, dat die voorkomt in basket window. Kies item met een parameter hier, dus deze operatie, kies item, de parameter i, die staat daar omdat die hier staat. En als je dat weer kan doen voor alle operaties en attributen, dan zijn die onderling consistent met elkaar. En dat is ook een belangrijke eis. Dus consistentie en traceability zijn twee belangrijke eisen in je ontwerp. Je hebt nu gezien hoe je kan komen van je requirements, naar analyse, naar ontwerp. In het tweede voorbeeld wil ik nog nadrukkelijk laten zien hoe je een analyse-klasmodel in je ontwerp gebruikt of kan gebruiken. Ja? Om het onderscheid tussen analyse en ontwerp nog even scherp te maken, zeg maar. Stel dat we voor een robot software moeten maken om hem te besturen. Om iets te laten doen. En stel, in de analysefase, dan moeten we dus een model maken van die robot, hoe die eruit ziet, wat erin zit en zo. Dus nou ja, hier staat die robot, die heeft blijkbaar een arm en die heeft een hand. Ja? Een hele simpele weergave natuurlijk van een robot. Hè? Die robot die heeft ook nog sensoren en motoren, actuatoren, allemaal interessante dingen. En, nou ja, maar die heb ik niet ingezet. Ik heb een heel eenvoudig schema, een tekeningetje gemaakt van zeg maar de robot hoe die eruit ziet en die wij moeten gaan besturen om iets te laten doen. Okay? En bedenk je nog even goed, hè? Dit is de analyse. Hè? Dus dit gaat nog niet over de software, maar dit is gewoon de beschrijving van hoe die robot er buiten en van binnenuit ziet, wat erin zit, hè? Waarvoor de software dient, die we nog moeten gaan maken hierna. Okay. Stel dat dit het analysemodel is. Ja, dan zou je in een op een hele eenvoudige manier zou je kunnen zeggen, nou ja, weet je wat ik doe? Ik neem gewoon precies het model wat er staat. Nou oké, ik voeg nog hier en daar wat details toe. Ik heb misschien nog hier en daar een operatie nodig. En daar moet code bij natuurlijk, attributen moeten erbij, mogelijk. Hoek hier en hoek daar bijvoorbeeld. En ik codeer dit meteen. Dat zou je kunnen overwegen. Zeg maar een soort recht toe recht aan ontwerp. Oké. Okay. Helaas doen studenten dit nog wel eens in afstudeeropdrachten. En dat is zelden leiden tot een goed systeem. Wat onderhoudbaar is en uitbreidbaar enzovoort. Want in theorie zou je zoiets als dit kunnen overwegen. Maar in de praktijk kan het eigenlijk niet goed om goede software te maken. Okay? Want je hebt dan namelijk altijd niet de functionele systeemeisen waar je moet voldoen. Bijvoorbeeld nogmaals, hij moet onderhoudbaar zijn of uitbreidbaar. En dat heb je hier mij niet. Of minder. Oké, okay, maar ja, in theorie zou je dat kunnen doen. Oké? Okay? Dat dit gewoon het ontwerp is en dat je dit gaat coderen. Dat zou je kunnen overwegen. Maar dat is mijn eerste ontwerp. Een tweede ontwerp. Ja, daar zou je het volgende kunnen overwegen. Stel, een van de eisen is inderdaad onderhoudbaarheid en uitbreidbaarheid en herbruikbaarheid van delen. Is een eis. Dan zou je kunnen overwegen. Kijk, stel dus wat ik net zei, onderhoudbaarheid, uitbreidbaarheid. En een herbruikbaarheid, dat zijn extra eisen. En dat zijn dan niet functionele systeemeisen. Ja, dat zijn die dan. En op grond daarvan zou je dan kunnen overwegen
om in je ontwerp, wat nu alleen om hierheid bestaat, om in je ontwerp hier, om er een lage structuur voor te kiezen, om te voldoen aan die eisen. Een lage structuur kan niet altijd. Hè. Een lage structuur is soms handig, maar soms ook niet. Hè. Maar stel dat het handig is en je wilt toch die eisen aan die eisen voldoen, zoals onderhoudbaarheid, uitbreidbaarheid en herbruikbaarheid, ja, dan zou je een lage structuur kunnen toepassen hier. Hoe gaat het dan? Hoe zou je het kunnen overwegen dan? Hoe zou je het kunnen doen dan? Nou ja, hier staat het analysemodel weer. Maar oké, met wat details erbij natuurlijk. Hè. Zoals algoritmes, zoals hier staat, en andere operaties en attributen. Dat model wat je hebt, dat analysemodel, dat zet je gewoon in een eigen laag. In de domeinlaag wordt die vaak genoemd. In Engelstalige literatuur wordt die vaak business layer genoemd. Business layer. Daarin staan dus dingen, zoals robot, arm, hand. Ja, die komen direct uit je analyse klassenmodel. Dat betekent, het zijn allemaal dingen die in de werkelijkheid echt al bestaan. Die zijn er al. Daarvoor moet je software maken om ze juist aan te spreken, om ze iets te laten doen. Dus eigenlijk is dit nog geen software. Dit is model van de werkelijkheid. Dat is je probleem bij mij. Okay? Maar goed, ik heb het toch nodig blijkbaar. Of ik kan het toch nuttig gebruiken hier, dat model hier. In je domeinlaag. Nou ja, kijk, het zou kunnen zijn dus dat je om dit te laten werken, dat je door een robot driver voor nodig hebt, een of andere package, dus om die robot aan te sturen. Ja, dat zou kunnen. En ik noem hem maar even systeemlaag, omdat er allerlei andere mogelijke dingen zitten. Bijvoorbeeld ook een playground driver die je nodig hebt om wedstrijden mee te maken. Als die robot in een soort wedstrijd gebruikt moet gaan worden. Ja, dus je hebt kortom allerlei andere zaken nodig in je systeemlaag om dat te kunnen laten draaien. Nou ja, dat zou een andere laag kunnen zijn, waar deze laag dan van afhankelijk is. Oké. Ja, en daar houdt het niet op, hè? Want je hebt ook een interface nodig. Je wil ook dat mensen dat ding kunnen gebruiken. Noem maar even user interface laag. Ja, je hebt daar een window nodig om je robot aan te sturen, een wedstrijd om dingen weer te geven misschien van die wedstrijd. Ja, zo zou je dat al kunnen maken. En zo zie je gewoon dat je uitgaande van een analyse klassenmodel, en dat je dat kan gebruiken in je domeinlaag. Ik heb het nu wel heel erg één op één gedaan. En vaak zijn er nog meer aanpassingen nodig om dat zomaar te doen. Maar het is misschien wel goed om dat in je gedachten te houden. Dat je het analyse klassenmodel in je domeinlaag kan gebruiken hier. Ja? En daarom heet het ook domeinlaag. Het is nogmaals een model van de werkelijkheid, van het domein. Okay? En dan blijkbaar komen er ook wedstrijden in voor. In het domein zelf. Ah, en je hebt dus, ja, en hier zie je hoe zo'n lage structuur kan ontstaan om te voldoen, nogmaals, aan die niet-functionele systeemeisen, onderhoudbaarheid, uitbreidbaarheid en herbruikbaarheid. Wat je niet hebt als je alleen maar dit hebt, maar misschien meer hebt als je lager toepast zoals hier staat. En dit analyse klassenmodel, ja, nogmaals, dat kun je daar om te beginnen voor gebruiken, om je domeinlaag te stoppen. En het analyse klassenmodel zit eigenlijk altijd in je business layer. Hier dus in je domeinlaag. Het zit nooit ergens anders. Maar ja, dit is maar één oplossing. Het kan best zijn dus dat je later in je ontwerp onderscheid wil gaan maken in je klassen, dus interfaces en implementaties. Dat kan heel nuttig zijn. Hè? Om de afhankelijkheden tussen die lagen te verbeteren, kun je beter gebruik maken van interfaces. Ja, dus in het vak SWADP leer je hoe je dat moet doen. Ja? Maar goed, ik heb hier dus gewoon die classes, die robot, die arm in die hand, gesplitst interface in implementaties. En dan kan je een stap verder gaan. Dan kun je zeggen, ja, oké, ik zet ze alle twee in aparte packages. Dit in een package, dat in een package. En zo kan zo'n ontwerp groeien natuurlijk. Zo zie je maar. Kijk, en dit hier staat, dit stukje hier, dat is eigenlijk nog steeds een model van die robot, hoe die echt is. Nogmaals, het zit in de domeinlaag, het zit in de business layer. En het is iets wat in de werkelijkheid bestaat, waarvoor je software moet maken. Het zit er nog steeds in. Ja, en zo zie je hoe zo'n ontwerp zich kan ontwikkelen. Nog iets concreter, hè, wat ook in het volgende vakje SWADP voor zal komen is. Als je je domeinlaag
classes hebt, dingen hebt, dan kan het zijn dus dat je in je interface laag hier, ja, dat je een window nodig hebt bijvoorbeeld om dingen te kunnen weergeven. Nou ja, hier heb ik dan een zogenaamde een abstract server getekend. Ja, om die communicatie van deze laag naar deze laag mogelijk te maken. Waarbij deze laag afhankelijk is van deze laag. En dit is een hele handige truc voor. Oké? Nou ja, dit soort dingen komen ook voor. Hè? Dus die robot window die gebruikt weer objecten die erin staan. En zo groeit zo'n ontwerp in een lage structuur. Maar bedenk je nog steeds wel, nogmaals, wat hier staat, dit is nog steeds eigenlijk een aangevulde analyse klassenmodel. Ja? In je analyse heb je een goed model gemaakt van die robot en dat zit hier nog steeds in je domeinlaag. En dat is een belangrijk element in de stap van analyse naar ontwerp. Daarvoor is het analysemodel ook zo handig. En dat analysemodel kun je ook gebruiken voor mogelijk andere systemen die je moet maken. Het is kortom herbruikbaar. Het kost even wat moeite om het te maken, maar je kan het ook vaak voor andere systemen ook gebruiken die je moet maken. Ik heb het net al genoemd, de afkorting SWADP. Dat is een vak, Principles and Patterns. Software Architecture and Design Patterns, heet dat vakje. En in dat vakje, ik wil er één slide aan besteden, omdat het een ander vak is, maar ik kan hier vast een link leggen naar dat vak. Daarin leer je allerlei ontwerpprincipes. En een ontwerpprincipe is dan een regel waar je aan moet houden. Okay? En dat zijn er verschillende regels voor, zijn ervoor bedacht. Voor het klasseontwerp en architectuurontwerp. Voor de mensen die iets meer vanaf weten, deze regels die hier staan, die worden vaak SOLID genoemd. Bedacht door Robert Martin. Met zijn beroemde boek die we ook gaan gebruiken bij het vakje. Architectuurontwerp, die principes komen ook daar vandaan. En ja, hier leer je dus eigenlijk allerlei principes om te komen tot een goed ontwerp. Oké. Daarnaast zijn design patterns ook heel belangrijk. Daarnaast, tegelijkertijd eigenlijk. Okay? En dat is meer een oplossing voor een bepaald type probleem is dat. Nou, we gaan verschillende design patterns bekijken die gebruikt worden om dit te maken wat hier staat. Hè. Dit is handig om dit voor elkaar te krijgen, deze dingen die hier staan. Een hele mooie structuurtjes en die bedacht zijn, oplossingen voor problemen die hier zich voordoen. En we gaan een aantal hele bekende daarvan bekijken bij dit vakje. Maar slechts enkele, okay? Want we hebben veel tijd nodig voor deze dingen. Als je veel meer design patterns wil leren, en nog veel meer, dan zou je eigenlijk voor IoT moeten kiezen. Want daar zit een vakje in, ook met architectuurontwerp, waarin ik heel veel patronen behandel die je kan gebruiken daarbij.